Ik sta hier op landgoed Oldenaller. Achter mij zien jullie prachtige bomen. Hele oude bomen die soms wel een omtrek hebben, de stam van wel 4,5 meter. De hoogte van die bomen, nou, ze kunnen zo 40 meter worden. En vanavond ga ik jullie vertellen een verhaal over drie bomen. Lang geleden stonden er op een heuvel drie kleine bomen. Ze stonden daar en ze droomden van wat ze later, als ze groot waren, wilden worden. De eerste boom keek naar de sterren in de lucht en zei: ik wil een schat bewaren. Laat me met een met goud beklede schatkist zijn, gevuld met prachtige edelstenen. De tweede boom keek naar de kleine stroom die beneden voorbij kronkelde en op weg was naar de oceaan. Ik wil over verre wateren reizen en ik wil machtige koningen en koninginnen vervoeren. Ik wil het grootste, het mooiste schip van de hele wereld zijn. De derde, kleine boom keek naar de vallei beneden. Daar waren ijverige mannen en vrouwen aan het werk in het stadje. Ik wil helemaal niet weg van deze heuveltop. Ik wil zo groot worden dat mensen later, wanneer ze hier voorbij komen en naar me kijken, hun ogen naar de hemel moeten richten en dat ze aan God kunnen denken. Ik wil de grootste boom van de hele wereld worden. Er gingen jaren voorbij. De regen kwam, de zon scheen, de kleine bomen groeiden. Op een dag kwamen er houthakkers de heuvel opgewandeld. De eerste houthakker zag de eerste boom en bedacht dat deze perfect voor hem was. Nu gaan ze een mooie kist van me maken. Ik zal een kostbare schat bevatten, dacht de eerste boom. De tweede houthakker bekeek de tweede boom en zei: dit is een sterke boom die ik nodig heb. En hij hakte tot de boom omviel. Nu ga ik als groot schip op oceanen varen, dacht de tweede boom. De derde houthakker keek niet eens op. Elke boom is goed voor mij, gromde hij. En met een paar zwaaien van zijn bijl viel de derde boom om. De eerste boom was blij toen hij de werkplaats van de timmerman werd binnengebracht. Maar de timmerman maakte van zijn hout een voederbak. Hij ging vol zaagsel en werd gevuld met hooi voor hongerige dieren. De tweede boom glimlachte toen de houthakker hem binnenbracht op de scheepswerf. Maar er werd helemaal geen machtig schip gebouwd. Er werd een eenvoudig klein vissersbootje, net genoeg voor op het meer van zijn hout gebouwd. De derde boom was totaal in de war toen de houthakker hem in een paar grote stukken hakte. En hij werd zo achtergelaten op een houtstapel. Wat gebeurt er toch met me? Dacht hij. De eens zo machtige boom. Al wat ik wilde was om op die heuvel te willen blijven staan. En om mensen naar God te wijzen. Nu lig ik hier op de houtstapel. Er gingen heel wat dagen en nachten voorbij. De drie bomen vergaten hun dromen van vroeger. Maar op een nacht werd de eerste boom plotseling helder verlicht door een ster. Toen een jonge vrouw haar pasgeboren kind in die voederbak legde. En plots besefte die eerste boom dat dit het kostbaarste schat van de hele wereld was. Jaren later nam een vermoeide man met zijn vrienden plaats in een oude vissersboot. De man viel in slaap, terwijl de tweede boom langzaam over het grote meer voer. Plotseling stak er een geweldige storm op. De kleine boom kraakte en wist dat hij niet sterk genoeg was om zijn reizigers veilig door het stormweer te vervoeren. De vermoeide man werd wakker. Hij stond op. Hij strekte zijn hand uit en zei: wees stil. Toen ging de storm plotseling liggen.
de tweede boom, begreep dat hij de koning van hemel en aarde mocht vervoeren. Een paar maanden later, het was op vrijdagmorgen, werd de rust van de derde boom ruw verstoord. Toen de twee stukken van zijn stam werden weggehaald van de grote houtstapel. Hij wist niet wat er gebeurde. Toen hij verder werd gedragen langs een woedende menigte. Hij sidderde toen de soldaten de handen en voeten van de man aan zijn stam vastnagelden. Hij voelde zich angstig, schuldig, bang en ellendig. Maar de volgende zondagmorgen, toen de zon opkwam en de aarde beefde van vreugde, toen besefte de derde boom dat Gods liefde alles veranderd had. Het gebeuren had de derde boom sterk gemaakt. En altijd, als mensen opkeken naar die boom, dan zouden ze aan Gods liefde denken. Dit was veel beter dan de grootste boom in de wereld te zijn. Hij was de boom die voor altijd naar de hemel mocht wijzen.